Willem II is gedegradeerd en speelt volgend seizoen in de keukenkampioendivisie. De Tilburgers wonnen wel met 3-0 thuis van Utrecht, maar de concurrenten deden het ook goed. Verslaggever Fabian Eickhout is in Tilburg. Ja, Fabian, dit moet keihard aankomen. Ja, dit is een enorme klap voor de spelers, supporters, iedereen eigenlijk die iets met Willem II heeft. Als je dan zelf wint, dan heb je de hoop dat je nog in die eredivisie kan blijven, eventueel via de play-offs. En dan staan ze 5 minuten naar een schermpje te kijken naar de tussenstand van die andere ploeg. Ja, en dan zien ze daar dat die wedstrijd afgelopen is met het negatieve resultaat voor Willem II. Dat komt enorm hard aan, ook bij een speler als Freek Heerkens, lange tijd aanvoerder ook, veel wedstrijden gespeeld. Dit is een enorme klap. We hebben eerst 90 minuten gevochten tegen FC Utrecht. Ja, en daarna moest ik wel vechten tegen de tranen voor de Kingside. Als je ziet onder wat voor luid applaus en gezang je er uiteindelijk uitdondert. Ja, daar waren wel wat tranen te zien bij de supporters ook. Bij jou zit het dan ook wel ergens in, eigenlijk die tranen. Ook niet gek toch? Nee, ja, is ook niet gek. En, dat komt helemaal los bij een degradatie. Nou ja, goed, het is een enorme leegte wat nu in ons zit en in mezelf zit. En ik zit hier pas, hè. Ik ben hier, wat is het, 2 maanden. Maar ja, de mensen die hier al langer zitten, die al langer werken, de omgeving. Ik denk dat dat, of dat weet ik wel zeker, dat diep raakt. Alleen nogmaals, je moet door. Je hebt geen andere keus. En dat is ook in de voetballerij, de emotie is een heel groot, teleurstelling groot. Het zegt genoeg wat er na de wedstrijd gebeurt met de supporters. Het is echt onvoorstelbaar, voor de wedstrijd al en na de wedstrijd. Dikke complimenten voor hun. Ja, in 2012 degradeerde Willem II ook. Toen kwamen ze een seizoen later meteen weer terug in de eredivisie. Hoe schat je die kansen nu in? Ja, dat is een stuk moeilijker. Die keukenkampioendivisie is eigenlijk veel sterker geworden de afgelopen jaren. Er zitten heel veel grote clubs van het formaat Willem II, eigenlijk een Rode JC, maar ook een NAC, wat al een paar jaar daar zit. Ja, terugkomen is niet meer zo makkelijk. Het is ook de vraag, blijft Hofland en welke spelers gaan weg? Ja, voorlopig willen ze daar in Tilburg eigenlijk nog helemaal niet aan denken. Ze zullen nog wel even de tijd nodig hebben om de wonden te likken na deze klap. Fabian Eickhout vanuit Tilburg, dankjewel.